En dag iedereen op mijn kanaal Maxim Vladischef. Vandaag spelen we GTA 5 online. Vandaag toon ik jullie een glitch die zeer makkelijk is. Een glitch tenminste met een deluxe. Zoals jullie hier zien dat ik er al twee geduped heb. Die twee zijn de copyrights. En die gaan we vandaag ook nog een paar dupen. Ik ga tonen hoe. Dus voor deze glitch heb je nodig een nightclub. Een garage waar tenminste 12 auto's denk ik in kunnen. 1, 2, 3, 4, 5. Ah nee, 10. 10 auto's. En ja, eigenlijk is dit alles. En gewoon de LG's moet je erin gratis inzetten. Allemaal. En een deluxe die helemaal upgegraded moet zijn. Dus. Dus zo'n deluxe. Nu. Als je in de garage bent en je LG staat daar, gaan we dit hier vervangen door een deluxe. Dus we gaan in de LG. We rijden eruit. Dan rijden we op naar de straat. En pikken we gewoon een random auto. Zodat we straks nog een auto kunnen bestellen. De deluxe kunnen bestellen. Dus we stoppen ergens hier. En we bellen naar de mechanic. Om de deluxe te gaan nemen. Dus ik heb hier nog een garage vol. Dat zijn die twee deluxe's. Ik ga er eentje nemen. Het maakt niet uit welke het uitneemt. Dus ik neem het. En nu gaan we de deluxe hier en we vliegen naar de airport. Dus ik ben al bij de airport bijna. En we vliegen niet naar de airport, maar dicht bij de airport, dus hier helemaal. En bij die garages hier, dus waar er allemaal vrachtwagens al staan, zie je een garage, grote garage hier. Bij die modification, zo echt dat je iets kan kopen. Nou, dus hier ergens. Met de deluxe moet je dus tussen dit hier vliegen. Vanaf de eerste keer lukt dat niet. Misschien wel, maar hoe het gaat bij jou. Ik zou er rap in vliegen, want ja, nu ga ik er rap in. Dus nu zit bij in de. In de onder van de map, dus we zitten onder map en we gaan zo mogelijk naar onder dat we geen vleugels meer krijgen. En nu vliegen we naar de exacte plaats waar ik naartoe ga, want dan werkt de glitch niet als je naar een andere plaats vliegt. Dus we vliegen naar hier. Dat is bij de airport, dus waar de vliegtuigen vertrekken en al. Voilà. Dus dat is de exacte plaats waar je moet staan. Mijn vliegtuigveld dus. Hier, je ziet hier twee en je ziet hier twee. Je moet naar hier en die de linkse nemen. Nu. Doe je de hover mode uit en dan vlieg je helemaal naar beneden. Voilà. En je wacht tot het zwart komt en je drukt R2. Voilà, je hebt R2 gedrukt. Nu span je buiten in een raar plaats en je nummer is veranderd naar je LG nummer. Dat is zeer goed, want de glitch is gelukt. En nu
kan je de deluxe gaan plaatsen in je garage. Dus de glitch is helemaal gelukt. We hebben een ander nummer en voor de copyright van de deluxe kan je 200k krijgen. Maar als je de echte deluxe verkoopt, dat je gekocht hebt, kun je dat voor 2 miljoen verkopen. Dus ik zou eerst mijn echte deluxe verkopen, ik heb dat al gedaan, en de copyright houden. Dus de copyright, dat is niet erg. Dat is hetzelfde helemaal, alleen minder monies ervoor. Alleen, als het helemaal upgrade is, 300k ergens. Dat is ook nog goed voor een auto. Ja, dus, kijk, mijn garage is hier aan het zo. Voilà. Oh. En we rijden gewoon hierin. Voilà. Voilà. Ons glitch is gelukt. Ik heb die Elegy hier genomen en nu we hebben dan ook die Deluxe genomen om die Deluxe te te duplicaten. Deze glitch werkt al 3 dagen en ik weet niet waarom het nu nog altijd werkt, maar ik hoop dat het voor jullie een leuke video was. Abonneer op mijn kanaal en like natuurlijk op deze video, want die video is leuk. Dag.